Tial vindt het spietig dat Grains en Haarlem als eerste onwies binnen als locaties voor regionale talentencentra. En Tialf net. Het Rittersboen KNSB het zijn selectie juist te bekend maken. Deze RTC's binnen locaties dat de beste talenten een professionele opleiding krijgen op sportief en maatschappelijk meet. Zeerlid Max Aardema bleef lid van de PVV. Hij bleef als enigste hoer binnen die fractie. Nevens hem het Wilders niet het nijs zijn als je Marokkanen uitspraken. Arno weekend stapten Pieter Buisman en Otto van der Gaal in al uit de partij. Die beide gingen voor eerst verder als onafhankelijk lid van de Steerten. Ian op de fjouwer GHB-verslaafden die behandelen worden in de speciale kliniek in Ljouwert, jek het al voordat ze van de verslaving al binnen. Ian op bedrijf houdt al bij de vervolgbehandeling. Dat blikken niet onderzoek. Mensen die het zelf zou kicken zonder behandeling, bleven wel clean. Het treinverkeer van en naar Ljouwert wie vermoord betiet goed in de war. Vanwege een probleem met de boppenliering bij Akrum rieden de gintrein tussen Ljouwert en het Jereveen. En niet vastwaardig waren ik de trein naar Snits en Haarstillijn. Oorzaak wie kwadsluiting tussen de leiding en de stroomaannemer Bob op de trein. Joen opklaring waar, letterbevolking, er is kans op frost van de groen. Morgen wiert het sneeuw of Rijn, dus het 4 graden en er stiet een matige eerste wind.